Hoi allemaal, leuk jullie kijken naar een nieuwe video van mij. Vandaag heb ik een soort van verhuisserie. Dit is namelijk de eerste aflevering ongeveer van de verhuisserie. En misschien zullen jullie wel denken: verhuizen? Waarom ga je verhuizen? Wat gaat er precies verhuizen? Wij gaan niet echt verhuizen. Namelijk, mijn opa en oma die zijn nu 4 weken op vakantie. En zoals jullie misschien weten, staan de paarden bij mijn opa en oma. Maar niet alleen de paarden staan daar. Ze hebben namelijk een hele grote caravanstalling. Die helemaal nog steeds geregeld moet worden. En ze hebben natuurlijk heel veel andere dieren. En die moeten natuurlijk allemaal wel verzorgd worden. Dus wij gaan de komende 4 weken trekken we eigenlijk ja, daar in het huis. En ik dacht dat het misschien wel leuk was om jullie daarin een beetje mee te nemen. Ik heb namelijk net alle spullen gepakt. Ik heb hier mijn schoolboeken. En ik heb hier zo nog een tas met andere spullen. Met allemaal kleding en andere spulletjes voor school. En hier heb ik nog een tas staan. Hier. Oh. Daar. Namelijk, ik ga ook naar school gewoon. En de route ligt wel perfect eigenlijk op de route, laat maar zeggen. De school. Dus dat is wel fijn. En voor de rest heb ik natuurlijk super veel tijd om lekker met Nerf dingen te doen. Alleen heb ik het deze week wel ontzettend druk met toetsen. Volgende week ook. Want ik heb echt iets van 7 toetsen of zo. Dus ik moet ook wel veel leren. Maar het leek me wel leuk om jullie soort van een beetje mee te nemen. Want vorig jaar hebben we dat ook gehad. En toen heb ik 2 keer een weekvlog daarvan gemaakt. En die zijn best wel veel bekeken. En mensen vonden dat wel heel erg leuk. Ik dacht, nou, misschien is het dan ook wel leuk als ik nu met jullie meeneem. Naar wat ik precies ga doen en hoe alles gaat en zo. We komen nog wel vaak thuis om spullen te halen of eventueel te eten. Want ik moet bijvoorbeeld wel gewoon ja, naar mijn sport en zo. Dus, en ja, dat is gewoon allemaal niet zo heel handig als je allemaal daar achter zit. En ja, voor de rest ga ik nu gewoon even verder spullen inpakken. En dan gaan we zo lekker naar de paarden toe. Nou jongens, wij zijn net aangekomen hier zo. En we hebben net even snel wat gegeten. Even de Chinees hebben gehaald. En we gaan zo meteen even alle spullen uitpakken. Want het zijn nog best wel veel spullen. Maar opa en oma hebben 2 slaapkamers boven. En beneden hebben ze dus een slaapkamer voor hunzelf. Mijn ouders gaan daar slapen. En Lisa, Tamara en ik gaan boven. En er zijn 2 slaapkamers. En volgens mij gaan Lisa en Tamara in het tweepersoonsbed. En dan ga ik op de andere kamer. Dus ik zal jullie zo meteen nog wel eventjes laten zien. Waar ik dan al mijn spullen neerleg en zo. En we moeten zo de paarden nog eventjes verzorgen. Maar het is echt vet slecht weer. Het regent. Terwijl het de laatste tijd echt vet mooi weer is geweest. Maar ja, dus we gaan zo meteen even spullen uitpakken. En de paarden even wat eten geven. En morgenochtend gaan we verder wel even de rest lekker doen. Dus een beetje met de paarden wat doen. En even ja, natuurlijk poep scheppen en zo. Maar we gaan nu zo eerst even lekker alle spullen uitpakken. Nou, de paardjes zijn lekker buiten. In de regen en Nervie is echt vies. Moet je je weer vies maken? En Senna staat lekker hier. Hè, paard? Ze zijn allemaal wel erg nat. Maar ze hebben nu dit deel van de wei. Dus best wel groot. Ja, ga lekker slapen doen, Nerf. Vandaag dinsdag 5 juni en het is al een aantal dagen geleden dat ik voor het laatst de camera erbij heb gepakt. Ik ben alweer 3 dagen hier zo en ik sta nu in mijn kamer waar ik dus nu voorlopig slaap. En ik ben alweer 3 of 2 dagen weer naar school geweest en ik heb voor de rest niet zo super veel meer met de paarden gaan. Omdat ik het best wel druk heb met toetsen en wat ik moet leren. Maar het leek me wel gewoon heel erg leuk om toch jullie de komende tijd wel wat meer mee te nemen. Want ik ben het de afgelopen dagen een beetje vergeten. En ja, om een soort van serie aan te koppelen. En ik heb gisteren op Instagram gevraagd of jullie nog leuke namen wisten hoe deze serie zou moeten heten. En ik heb 1 DM gehad van een meisje die zei van Tessa gaat logeren. Dus dan gaat de Tessa logeren. Tessa gaat logeren. Dan 1, 2, 3 en 4. En zo door. En ik film gewoon een paar dagen achter elkaar. En dan maak ik daar een soort van 1 aflevering van. En dat doe ik steeds. Alleen ik heb, zoals ik al misschien eerder in deze video heb gezegd, is dat ik niet echt een computer heb waar ik op kan editen.
Dus dat is wel jammer. Dus waarschijnlijk komen deze video's een stuk later online. Maar ik ben dus net terug uit school. En ik ga vanavond Nervion even weer grondwerk doen. Ik heb gisteren grondwerk les gehad. Dat wil ik ook nog een keer apart filmen. Omdat het eigenlijk heel erg interessant is. Want mijn moeder vertelt echt dingen. Ja, waar je gewoon ook heel veel aan hebt met het rijden. En eigenlijk ben je met grondwerk je paard aan het recht richten. En zodat hij ook beter gaat lopen met rijden. Dus mijn moeder en ik gaan samen nog een keer een video maken over grondwerk. En ik hoop dat jullie dat dan wat interessanter gaan vinden. Gisteren hebben we ook het zwembad opgezet. En die ga ik jullie nu ook even laten zien. Nou, ik sta nu in de tuin van mijn opa en oma. Dit is dus een soort van ja, de achtertuin. Ze hebben ook helemaal voor waar de trampoline staat. Dat is ook best wel groot, maar dit stukje is wat kleiner. En hier wordt dus het zwembad opgezet. En misschien weten jullie, een paar van jullie nog wel, dat ik vorig jaar rond deze tijd ooit 2 weekvlogs heb gemaakt. Toen zaten wij ook hier in het huis, maar toen waren we alleen de weekenden hier. En nu zijn we gewoon de hele week hier. En toen hadden we ook een zwembad opstaan. En dat was een grote ronde. En nu heb ja, helaas is dat zwembad kapot gegaan. Maar nu, wij hebben ook nog een eigen. Deze is wel een stukje kleiner, maar dit is dus een vierkante. En ja, daar gaan we dus ook lekker in zwemmen. Ik heb er zelf nog niet in gezwommen, omdat het water nog best koud is. Dus hij is nu een beetje aan het opwarmen door de zon. Maar strakjes, dus morgen denk ik, wordt het namelijk iets van 30 graden bijna. En het is vandaag iets kouder. En gaan we dus wel even lekker zwemmen. En dan ga ik hem even uittesten. Want hij is natuurlijk wel wat minder groot als mijn vorige. Maar hij is wel vierkant. Dus je hebt wel wat meer ruimte. Nou, ik ga nu nog eventjes leren voor school. En dan ga ik zo meteen Nervion even doen. En dat ga ik allemaal voor jullie filmen. Nou, het is vandaag alweer zaterdag 9 juni. En ik ben het vloggen een klein beetje vergeten. Er is eigenlijk nog zoveel dingen gebeurd. Wat jullie helemaal niet mee hebben gekregen op de film. Ik heb onderhand al best wel veel met paarden weer gedaan. Gisteren is Noah geweest, een meisje uit mijn klas, eigenlijk een vriendinnetje uit mijn klas. En we hebben gisteren samen met Barrapet gesprongen, met Nerf. Ja, ik had de camera erbij kunnen pakken, maar ik ben het gewoon helemaal vergeten om die camera mee te nemen eigenlijk naar achteren. Dus ik ben het echt vergeten. En ja, dus er zijn er wel wat meer dingetjes. Dus waarschijnlijk zal deze video misschien niet heel erg leuk worden. Ik hoop natuurlijk wel. Maar ik ga proberen de volgende vlog die ik ga maken hier zo. Dat ik jullie wat meer ga laten zien over het leven hier. Want ik heb al echt best wel veel dingen gedaan wat jullie helemaal niet hebben meegekregen. Het is onderhand ook alweer zaterdag. En ik ben de hele week weer naar school geweest. Ik denk ook dat er weinig gefilmd is, omdat het dus echt ontzettend druk is op mijn school nu. Ik heb heel veel toetsen. Ik heb aankomende week nog 1 week school. Daarna heb ik 2 weken stage. En daarna heb ik een week kamp. En ja, daarna heb ik echt vakantie. Maar eigenlijk volgende week, of aankomende vrijdag, moet ik mijn boek inleveren. Dus dat is wel leuk. We hebben het zwembad net weer even opnieuw ja, even leeg laten lopen. En nieuw water in gedaan. Want het water begon te stinken en zo. En ja, dat ging ik gewoon even schoonmaken. En ik heb net eventjes een soort van livestream aangemaakt. Want ik ga zo meteen even live. Omdat er dus al een aantal weken geen video online is gekomen. Omdat ik natuurlijk hier zit. En hier heb ik gewoon ja, niet de mogelijkheid om video's te editen en online te gooien. Dus daarom dacht ik dat het misschien leuk was om wat vaker live te gaan. En ik heb ook heel vaak de vraag gekregen of ik een keer live wil gaan bij de paarden zelf. Dus dat ga ik zo meteen doen. En ik ga zo meteen ook nog even zwemmen. Ik moet ook weer nog even leren, want ik heb nog 1 week toetsen en dan is het klaar. Dus ik ga nu eventjes lekker naar beneden toe. En dan ga ik zo meteen de livestream starten. Nou, ik loop nu even naar de paarden toe. En het is echt super mooi weer vandaag. Het is bijna 30 graden volgens mij. En de komende dagen wordt het niet heel erg warm meer. Afgelopen dagen is het wel warm geweest. Dus ik kan straks ook weer een beetje het meer het rijden oppakken. Omdat het nu ook echt veel te warm is om echt te gaan rijden. En ze staan allemaal in de silo. En ik denk, ik ga nu even een goede plek zoeken waar ik even mijn telefoon kan neerzetten. En aangezien ze allemaal al hier zo bij de silo staan, ga ik ze denk ik hier maar even neerzetten. Ze staan allemaal te slapen. Hallo! Maron die staat hier. Er staat Nerf en er staat Sen. Dus ze staan allemaal lekker te pitten.
En ik denk dat ik gewoon hier eventjes, laat maar zeggen, mijn telefoon op ga zetten. Hè? Want je kan tegenwoordig ook live met je telefoon. Dat doe ik eigenlijk altijd. Dat is heel erg handig. Dus ik ga zo even live en misschien film ik zo meteen ook nog wel even een stukje. Net even live geweest. Echt maar heel eventjes, want mijn telefoon die gaf alweer aan dat hij leeg was en zo. Dat is altijd zo. En er waren niet heel veel mensen, omdat het natuurlijk wel pal op de dag is. Dus vaak zijn mensen ook bezig. Dus als ik live ga, ik meestal 's avonds. Dus dan komen er wel redelijk wat mensen. En de paarden die zijn echt aan het slapen nu. Dus die zijn ook niet zo nuttig aan het doen. Ik ga nu denk ik even kijken hoe ver het zwembad weer gevuld is met water. En dan ga ik zo meteen even zwemmen. En vanavond wil ik nog eventjes of gaan rijden of even grondwerk doen. En ik wil graag jullie wat meer uitleg geven over wat ik precies aan het doen ben. En ja, zodat je eigenlijk een beetje kan zien van wat is ze aan het doen. Want heel vaak van jullie vinden het nu best wel saai als ik grondwerk ga doen of ga rijden, maar dan vaak stappen. Want ik draaf nu eigenlijk af en toe een beetje. Maar vooral ik ben vooral een stap bezig, omdat je daar eerst alles een stap goed moet kunnen voordat je door kan naar het draven. En ik ben nu een beetje beginnetje aan het maken met schouder binnenwaarts in stap. En dat gaat best wel goed. En het leek me ook wel een keer leuk als mijn moeder mij lesgeeft en zij even een beetje vertelt wat ze aan het doen is. Zodat jullie ook wat meer begrijpen waar ik eigenlijk mee bezig ben. Nou, de paarden slapen lekker, dus ik ga even lekker zwemmen. Nou jongens, het is vandaag de volgende dag alweer. En ik ga zo even op Senna rijden en op Nerf. En mijn moeder gaat me even lesgeven. En als het goed is gaat ze ook nog een stukje filmen. Dus dat zien jullie zo hierna. En ik ga eerst even op Senna met Barrapet. En daarna met Nerf op Barrapet. Dus dat gaan jullie allemaal even zien. Juni. En zoals jullie misschien wel kunnen zien, ben ik alweer op mijn eigen kamer thuis. Ik ben namelijk niet bij de paarden. En dit is ook best wel weer een lange tijd dat ik de camera weer bij heb gepakt. Ik heb namelijk gisteren mijn laatste lesdag gehad op school. Ik heb gisteren ook mijn boeken moeten inleveren. En ik ben nu eigenlijk helemaal vrij. Ik heb zometeen aankomende maandag 2 weken lang stage. En dat heb ik op mijn oude basisschool waar ik heb gezeten. En dat is dus ook Lisa's basisschool. En dan ga ik groep 1-2 doen. En dat is super leuk. En daarna heb ik een week kamp. En daarna heb ik echt vakantie. En ik heb het zo druk gehad met toetsen dat ik het ook gewoon echt weinig tijd had om te filmen en te vloggen. Dus ik hoop dat deze video toch nog een beetje leuk gaat worden. Ik ben nu thuis omdat ik nu thuis de video die ik nu deze vlog ga editen. Zodat ik deze er ook meteen op kan gooien. Omdat jullie al heel lang geen video meer hebben gezien van mij op mijn kanaal. En dat ik weer door kan vloggen. Want ik heb nu veel meer tijd voor Nerf en voor YouTube. Omdat ik nu gewoon niks meer voor school hoef te doen. Dus daar ben ik heel blij mee. Ik heb natuurlijk wel straks 2 weken stage. Dus dan zal ik vooral na stage filmen. En ik heb natuurlijk straks een week kamp. En ik ga daar ook paardrijden op kamp. Ze hebben daar namelijk zeggen
Ja, we gaan daar een strandrit maken, volgens mij met paarden. En volgens mij mag je camera's meenemen. Dus als het lukt, ga ik mijn GoPro meenemen, zodat jullie het kunnen zien. Maar ik weet nog niet precies of dat allemaal lukt en of dat graag gaat. Dus dat zie ik later nog wel. Maar ik ga in ieder geval deze video nu afsluiten, zodat ik hem eventjes kan editen voor jullie. En dat jullie deze video zo snel mogelijk kunnen zien. Nou, ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken. Vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal en een duimpje omhoog te doen. En vergeet zeker niet even hieronder achter te laten of jullie dit een leuke video vonden. En of jullie hier meer soort van series van willen. Nou, heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!